Ok, voluntário na nome de Fundação Rancho e seguro na centro de atividade Rancho nós temos um bom vini. Meu nome é Clefa Trosa, voorzitter de Fundação Rancho. Então, seguro, é um prazer para nós vamos pôr um auditório. Auditório de Fundação Rancho, caminho que nós também papia, tique over de nossa herência, boa miniatura, nossa herência cultural, de bairro de Rancho, Oranjestad e seguro para Aruba também. Me também passa de uma sequência, porta na holandês, temos de clarificação na holandês, nós estamos não sei, mas nós sabemos que os visitantes aqui já estão compreendendo bom papiamento acaba, não está folga, não está seguir, e esse é um bom sinal. Pero seguro, para mim também um honor de ter a oportunidade de trabalhar junto com a Universidade de Aruba. Nós temos anos que acaba CRAP na universidade para ter nossa atenção necessária. E então seguro dia pilar na Yolanda de Josona que não há. Cuia, caso seguro está 12 anos que a Fundação Rancho está existindo. Desde lá começar por algo simples. Conservando informação que agora apresentada no Museu Arqueológico Nacional de Aruba. E seguro, é uma uitdaging, ainda me está voorzitter de Fundação Rancho, então é algo que já fácil, mas sim me está orgulhoso de poder trabalhar uma parte de nossa herência. Então, seguro, me também trazer de um contexto diferente. Mas naturalmente está, a maioria de Bolsonaro tem conhecimento da cultura e rural e parte que tem a ver com a Unesco. Então, eigenlijk nós também todos sabemos uma parte que caminha com o seguro de informação na iPhone e nós temos em nosso arquivo e nós temos de tal maneira que nós compartilhar com a comunidade. Dessa maneira, a definição de cultura, segundo a Unesco, na 1996, está visa cultura está comprimir uma totalidade de característica espiritual, material e intelectual e emocional de uma sociedade ou um grupo social. Esta inclui não somente a arte e literatura, mas também o método de vida, o direito fundamental do ser humano e o sistema de valor, tradição e crença. Quero um tique nervioso, portanto, é parte de herência cultural imaterial, que também está derivada do convênio ENANA, para nós conhecermos, de Unesco, caminho para 2013 a iniciar, que também é herência cultural intangível, ou herência cultural imaterial, esse é o qual nós discutimos também, como nós também mencionei, por parte jurídica. Para assim, nós podemos que também está conhecido como patrimônio vivo, está referido na prática representação, expressão, conhecimento e habilidade transmitir para um grupo de gente que é comunidade e de nós bandos é comunidade que está corre voto ou está traga voto de que passar de geração para geração. Então, você está contente que nós temos nosso amigo que na lei do evento que aduna parte na DJ também na processo que nós encaminhar para assim demonstrar que a comunidade para nós educar não tem mais como para transpassar de uma geração para outra. E muita queira agora que nem não está molestia para bem correr volta. Pero o valor de herência cultural intangível ou imaterial está dando a comunidade um sentido de identidade, uma oportunidade, mientras está fomentar a criatividade e bem-estar social, contribuindo no uso, pues el manejo de medio natural e social para generar entrada. Essa aqui está poniendo personagens ingresso, isso me quer também agora vamos poder interpretar de tal forma que está algo comercial, então está algo que está claro para vender para turismo, tem caso aqui que nós estamos pondo acento de BC, mas é mais bem para nossa comunidade por ter uma maneira para pensar mais abrir. Na 2012, pues a ver, 10 anos passados, Aruba, Unesco Aruba afirma, Land Aruba afirma um convênio e a iniciação era novo para salvaguardar nossa herência cultural intangível de Caribe holandês, desde um contexto
totalmente maneta mostra que nanang dus pa reinado hanya material nan panang por papel de gerência cultural imaterial e essa aí quer para nós a gente precisa novato pichong de processo de conservar informação for de museu arqueológico nós nos meses de um felt hobby mais grande que requer hobby atenção e kennis também para se por lograr desarrollar. Na 2013 já acaba como Unesco Aruba, ela organiza um primeiro taller e no primeiro taller como bisa a ideia na nossa conhecer que tem a ver com inventário nacional, dos nacional inventários para gerência cultural imaterial, sobre na Holanda, para que você na estrutura da riqueza em outro cava e nós no Caribe holandês apenas iniciando e começar a compreender como comunidade então é temática aqui. E seguro, nós temos conhecido diferente outro profissional em matéria e sempre nós queda em contato, mirando tudo o qual nós estamos fazendo durante anos. E nós sim, Lagafo, na 2012, 2013, Fundação Rancho apresentar voto miniatura como possível herência cultural imaterial de bairro de Rancho. E essa aí é do nosso trabalho na Pahasi. E seguro, contente, virando que no mesmo ano já acaba nossa atenção por de Holanda para a parte de imaterial erfgoed, também com voto miniatura, abre de diferentes instâncias e zowel também de imaterial erfgoed sistema. Então aqui nós vamos ver que jovem não de bairro, muito não de bairro, também está free. Dus dan moet je dan dat bieden dingen baru dat has hobby of atividade dan la cosa llama dan de tradição e kuta atividade dan kudos seguir duna pero ya pandemia nós hanya sei também como lá como organização pero nos última atividade de voto miniatura estava dia 25 de janeiro de 2020 dus já nos 2 anos depois sim uma atividade e obviamente a chamada de telefone para os nossos amigos ler que dia tem careta, que dia você põe algo, que dia tem cor e sim visa outro sundrar no mais comida há. Pero tudo essa parte do processo, nós estamos contentes com a 2013 o ministro de deporte de período é declarar que carreira de voto miniatura está um deporte, dus essa também está uma luta que no passado se botar em subsídio, sim ou não, dus eigenlijk se reconhecido como deporte, e mesmo por vir de remarque e subsídio não for de Aruba Sailing Association, não for de fundo não também for de arriba. Dus pensei para nós é muito importante documentação aqui também, para assim nós podemos apresentar aquilo de voto miniatura crioulo. Você sei também tem, dus tem voto miniatura, pero aqui nós também está trabalhando de budget. A parte crioulo também vem arriba a filosofia de Kiko e pescador não estava para ir lá com ele. Dus com quem está trazendo voto não. Dus para Kiko não está trazendo voto miniatura não também aqui tem modelo aqui e o conhecimento não é daqui na grande não nos pode entrevistar ainda nos pode ganhar parte de história oral. Pero já acaba o cambio de tratamento em material a cambia total. Dus eigenlijk de pali bonchi, a ver nós estamos de boto do mesmo modelo para conservar, pero trabalhar de fibra. Qual também nós temos desenvolvimento e nós temos participantes na membro na que na ave, qual passador de folha processo. Dus a diferença que nós estamos mostrando entre o boto crioulo e o qual guarda chamar yate, yate nós temos também é importante, mirando que internacionalmente voto miniatura de remote control também o modelo né acaba, tecnologia a bairro rápido e nós vamos ver que aqui não tem grupo lamentavelmente a pessoa ia falecer 26 de dezembro, já 10 anos passado acaba, com a 13 também vida novo para o iate não, esse iate não que são que largo de crioulo, maneira de modelo mais sencillo. Pero a trove ele abre carré de boto, dus ainda não que vai ligeiro. Dus mais ligeiro vai chegar de outra banda, bacana com carreira e mais ligeiro, Pero tecnologia de carreira de Rolex, já tem grande, bota o água, bota na sala, vai água, para caso Swift.
En dan kuta gusta remote control of bisa ler, tem outra pessoa que faleceu também kuta Everaldo Dirks, kuta bula avião de remote control e tata gusta su obra de mano que tata traga e faz uso de nada também. Qual o paquito nós consideramos também muito importante a gerência imaterial aqui, para sobre de último tempo, hobby trabalhando, então como não pode traspassar a informação, se é bom documentar, se como nós podemos ter a mesma família, o tratamento de boto ou a carreira de boto. Então, em 2013 também nós introduzimos boto miniatura do programa de vacação, eigenlijk do grupo e também para a escola, e assim aqui nós temos o casebo, o ave, nós temos exigir atenção para da caminho que nós estamos trazendo muito não chega junto, assim ainda ser conhecido de uma maneira diferente que nós lá, e essa aqui nós temos que está learning curve que nós arranjamos mesmo de jeito também para compreender que nós muito não caso não chega lá, e de uma maneira ou outra também a frau não quer chegar, mas tem que facioso para que como escola não assim, mas se nós encorajar todos para ter atividade na cantina lá para as comunidades eigenlijk por recrear e divertir na mesa também. E pensei nós também na 2004 nós nós vamos integrar a carreira de Aruba International Regatta, boto miniatura vamos reconhecer, mirando que nós mostra tá quase impossível que botem regata na Aruba, do boto miniatura da participar de botem regata na Bonaire, boto na miniatura, tá pelo menos que tá guardo registrar e pôr ali na plataforma e seguro na pessoa também para a carreira não menos, pero não tem na carreira não também tem sami sei, porque tem boca sami, dos enquanto tu reconhece que tá costam com nós reparar com trajetória que nós cana, a maioria de não tem problema para traspasso de conhecimento, de conhecimento como capitão, que você de viento, que você pode parte ninguém. Deus pensei nós contento, pero para algum tempo acaba a Aruba International Regatta, nós organizamos sua regata, Deus pensei nós está encorajar para costam aí, tipo de relaxamento não aí, guardo melhor maneira ativa. 2004 wordt established Dutch Caribbean Heritage Platform. De Dutch Caribbean Heritage Platform sticht Rancho junto com Stichting Monumentenfonds com motor para toda a isla, toda a fundação que tem a ver com herência, que tem a ver com herência tangível ou intangível, para assim chegar junto, para assim começar a intercambiar de informação. E me dá lá compartilhar também com nós formamos parte desse e nós estamos orgulhosos de estar parte de Dutch Caribbean Heritage Platform para sobre ela hace uma entrada na diferente de Island, mas também lagando na Holanda compreender que a Island mestre de atenção para a gerência ou melhor conservar, mas também para chegar na uma melhor proteção também. Tomando Kosovo como exemplo, aqui Kosovo Stad está celebrando 25 anos de estar na World Heritage List. Então, é algo que de 25 anos, mas será por assim, eu digo mais como para atender o Unesco e forar ser patrimônio protegido. Então, o primeiro workshop, agora tem o taller de Erfgoed Filosofia, na 2005. Nós participamos, então, está um deelname, mas está um momento por aqui, é também para criar mais conscientização rondom de que é erfgoed, que é herência, tradução de palavra erfgoed para nós compreender mais melhor de nossa comunidade que é sei que mesmo. Então, sabe não está processo não para encaminhar e nós vamos apoiar. Então, algo sumamente interessante. Na 2015 nós apresentamos uma documentação e expo do Museu Histórico. Aqui também nós vamos ver que algum de nós também não tem mais. O Senhor está dando seu apoio, aporte para mostrar como é que trabalha boto de palibonte. Aqui não está falando de bonte, que mata mesa de rascas na rua, que não está mais. Mas assim ainda está tendo e nós fazemos demonstração de arte, de material que a pessoa usa, paixão que tem para corta palo e põe atrás
passei na final para divertir com um boto com a mesa atrás. Então, se sente seu orgulho, e assim aqui nós apresentamos no Museu Histórico, nós tínhamos portreto ainda, mas na 2005, eigenlijk tem o contexto de 12 anos de renda. Então, acaba nós temos pensamento de vista que como nós por conservar nossa parte mais melhor e nós temos a oportunidade aqui de apresentar. Assim na 2005, caminho com a primeira viagem, nós fazemos carreira para dia de rei. Então, como digo, durante a carreira de Ainda Reina, para Kiko, nós fazemos carreira na Ainda Reina, Kiko Tour vem atrás para qualquer coisa cheia de Ainda Reina para dia de rei. Tem caminho que o fecho está fazendo um problema, porque levo bisa na Boneiro com era de Rincon que vem no dia 31 é festival da dia 26. Então, a agricultura corre nós estamos vendo com aqui nós estamos adaptando os meses mais de mês. Então, aqui de dia nós estamos apresentar e a areia passa de boto com corre vai voar para lá é multitud que está arriba é beach. Então, assim nós estamos vendo que nós estamos contentes de dar aporte na local que é parte de organizar a carreira de boto, de qual eigenlijk para nós é trabalho que sabe da visa de Rosalia, sem conhecimento não por cuida. Então está bom simples, se nós não temos conhecimento, é também difícil para nós chegar na cuida algo que é bom para nós tudo. Então material aqui está material que está dando inspiração para saber que nós podemos fazer. E na rua, seguro, nós temos entendido, tem também palavra aqui a bordo 3, que é gerência cultural intangível na rua, que nos mama de cultura a lá atrás para nós, tá a frase, estima boa cultura, apreciar boa tradição, dar valor na folclore, passou cultura, tá a riqueza e grandeza do país. Sabe, da qual o Bernardino Corbel está 13 adiante. E seguro, nós estamos de nosso capacity building como Fundação Rancho ou como Aruba, que nós passador do processo de Unesco de gerência cultural imaterial. Caminho que nós por aí Boneiro, na 2017, e nós começamos a informação como Aruba. Caminho que não traduzir isso aqui no papiamento, mas está textualmente apresentando a minha cena aqui para Riba Boneiro, caminho de visa para Aruba Host. That the results of the meetings with the Dutch Caribbean partners in Aruba last year, 2016, opens up a new possibilities for the implementation through exchange of assets of each of the islands and discussed in December. As discussed in December, então tem diferentes coisas que agora para palavra e sei tal qual que nós devemos que Aruba hopes that the creation and formalization of the Dutch Caribbean ICH Committee will strengthen the cooperation between and in each of our territories. Dus como fundação nós fazemos parte, nós enfocar hopi arriba do qual que nós podemos e pensei nós chega eigenlijk dentro petição vamos proteger nossa herência, dus protect our heritage, para assim nós compreender que é necessário, sobre a parte de nossa herência não está indo perder e nós não tínhamos tools, nós não tínhamos ferramentas, nós não tínhamos eigenlijk fundo na maneira que o Stefano traz o problema, para assim nos capacitar mais ainda para preparar para assim nós podemos salvação para salvaguardar nossa herência. Então, mais daqui, sabe que também parte da apresentação. De heer Bastiaan van der Velden gaat ons vertellen over het legal structure, framework, raamwerk van het immaterieel gebeuren. Immaterieel heeft ook zeker zijn waarde. Dat kunnen de accountants ook vertellen. Bijvoorbeeld goodwill. Welkom. Bonacci. Ik denk dat we zojuist een fantastisch verhaal gehoord hebben. Ik ben ook veel bezig met andere stichtingen in Nederland
En ik ben elke keer weer onder de indruk als mensen van de grassroots op deze manier die internationale verdragen in zich hebben opgenomen en weten uit te leggen aan hun achterban. Ik probeer het aan de studenten en ik probeer nu met jullie te delen een soort van roadmap van die internationale verdragen naar de miniatuurscheepjes op Aruba en een klein beetje de geschiedenis daarachter om uiteindelijk proberen te analyseren waar een kleine kink in de kabel zit en hoe we dat hopelijk in de komende tijd kunnen rechttrekken. Internationaal recht, daar gaat het hier over. Dit UNESCO-verdrag is onderdeel van het internationale recht zoals dat door het Koninkrijk der Nederlanden ondertekend wordt. Maar het is een heel bijzonder internationaal recht, want eigenlijk als je, zelfs toen ik studeerde, in 1990 ben ik begonnen, was internationaal recht vooral iets tussen staatsen. Een burger had daar eigenlijk niks te doen. Er waren misschien een paar grondrechten die ook internationaal rechtelijk waren vastgelegd, maar initiatief vanuit de burger zelf bestond toen eigenlijk niet. En dat is het hele nieuwe van het UNESCO-verdrag voor immaterieel erfgoed en bijvoorbeeld ook het Europese Handvest voor regionale en minderheidstalen, dat daar de mensen die betrokken zijn bij de gewoonte, het gebruik, het immaterieel erfgoed of bij de taal worden opgeroepen om zich te melden om hun belang kenbaar te maken. Het is zelfs zo dat bij het UNESCO Convention het niet de staten zijn die bepalen wat het te beschermen immaterieel erfgoed is. Het kan alleen gedaan worden door de burgers, door degenen die de bootjes bouwen en daarna de wedstrijden daarmee doen. Dat is een heel nieuwe gedachte en die is misschien ook nog een beetje lastig dus voor die staten zelf. Om daar te begrijpen dat ze niet zelf helemaal aan het roer staan. En ook binnen het cultureel erfgoed is het UNESCO-verdrag voor bescherming van immaterieel erfgoed een heel nieuwe stap. Als we teruggaan naar midden 19e eeuw, nu dus een 170 jaar terug, toen kwamen er eerst in de Amerikaanse burgeroorlog ideeën op dat je niet alleen met elkaar kon vechten, maar dat daarbij ook een heleboel belangrijke dingen verloren gingen. In Frankrijk was er in 1870 een grote oorlog tussen Duitsland en Frankrijk, waarbij in Straatsburg een belangrijke kathedraal in vlammen opging, bibliotheken in de fik gingen. En dat is de periode waar voor het eerst werd gezocht naar een methode om, naast de beroemde Sister Nightingale met haar bescherming van de soldaten, ook het cultureel erfgoed te gaan beschermen. Je hoort dat het gaat over kathedralen, het gaat over bibliotheken. Nou, daar duurde het al bijna 60, 70 jaar voor er echt internationale verdragen waren, waar iedereen in West-Europa die waarde noodzakelijk vond om te beschermen. Maar het idee dat er naast die, laten we het even zeggen, westerse mooie gebouwen heel andere waarden zijn die beschermd moeten worden, is iets wat pas 40, 50 jaar oud is. Dat we, er zijn natuurlijk met grote discussies over, de kennis over medicinale
planten in het oerwoud van Zuid-Amerika, die daar bekend zijn bij de lokale stammen. Behoort die kennis aan die lokale stammen of aan de multinational die het geheimtje heeft ontfutseld? De bescherming en vooral eigenlijk de overdracht van die kennis, dat staat centraal in de UNESCO Convention for the Safeguarding of Intangible Cultural Heritage. We hebben eigenlijk net al de definitie gehoord. En het gaat daarbij dus om de kennis. Het gaat niet om het bootje zelf eigenlijk. Het gaat om de kennis van het bouwen van de boot, de kennis van de zee, van de wind, van ook het feest met elkaar opzetten. Om het te vieren dat er een wedstrijd is. Zelf vond ik dat eigenlijk het meest treffende, kwam ik dat ooit tegen toen ik met Serafio Pinedo op Curaçao sprak, die daar kaiorgels bouwt. En ik kwam 1 keer per maand op zondagochtend bij hem langs en dan, als hij eenmaal op gang was gekomen, zaten we te praten en op een bepaald moment vroegen we hem van, hoe heb je dat nou geleerd? En hij vertelde, ja, op Curaçao waren er 1 of 2 kaiorgelbouwers. Die wouden het me niet vertellen. Ik ben zelfs naar Aruba gegaan, maar daar ging ook helemaal niemand het me vertellen. Ik heb heel goed naar die kaiorgels gekeken. Hij zei, ja, maar er zitten zoveel onderdelen in en dat is zo millimeterwerk. Hoe heb je het geleerd? En hij zei alleen maar, Diosque. En dat is aan de ene kant natuurlijk een mooi verhaal, maar het geeft ook aan hoe kwetsbaar die overdracht van dat immaterieel erfgoed is. En daarom is het fantastisch dat er mensen, stichtingen, burgers, liefhebbers zijn die die kennis willen overdragen op de volgende generatie. Dat moeten we hebben voor de kaiorgel, dat moeten we hebben voor de tamboe, dat moeten we hebben voor de bootjes. Nou, die bootjes hebben ook een hele mooie lange geschiedenis. Hier hangt hij in een kerk in Frankrijk. Eenzelfde schip hangt in Rotterdam in een van de nog net overeind staande kerken. De eerste bootjes, waar in ieder geval die je nu nog kan terugvinden, zijn grafgiften van de Romeinse tijd. Ook hier heeft het natuurlijk een religieuze betekenis. Een soort van ex-foto is het. Een schip wat herdenkt dat een scheepsramp goed gegaan is of juist misgegaan is. Daar werden die eerste modellen voor gebruikt. Hier zien we datzelfde model voor een katholieke processie uit de kerk gehaald en op de schouders genomen om door het hele dorp te dragen. Nog veel mooier is het natuurlijk. Dit is het fregat van de zoon van de Franse keizer rond 1900. Die kreeg er een van 2,5 meter lang, waar die blijkbaar ook nog in kon rondvaren op de Hofvijver. Hier de Belgische kroonprins die met kerst een paar scheepsmodellen krijgt. Maar het kon ook toen al iets eenvoudiger. Aan de linkerkant in een Frans kustplaatsje een botenbouwer waar je als je toerist was een scheepje kon kopen. En aan de rechterkant een man die in Parijs in het Parc de Luxembourg zijn scheepjes verhuurt. Hier hebben we de jongens ook. Maar het kan gelukkig ook veel gemakkelijker, gewoon met een corned beef blikje waar je een zeil op maakt met een oude zakdoek. En die traditie hebben we net
al een mooie inleiding over gegeven. Is er ook op Aruba al heel lang. Hier hebben we uit 1966, en dan pak ik even mijn tekst erbij om te kunnen spieken. Hier hebben we uit 1966 de eerste keer dat er een, in ieder geval een miniatuurbotenrace die ik in de Amigo heb kunnen vinden. En gelukkig is die mooie krant helemaal online te vinden. Want dat is een fantastische bron van historische informatie waar we weinig boeken over de geschiedenis toch hebben van de Antillen hier. Is dit voor mij altijd een waanzinnige bron. Dus hier hebben we uit 1966, daar hangt ook de foto uit dat jaar geloof ik, of dat is in 77, nee, ook in die jaren, even kijken, ik heb hem hier, dat Beatrix en Kraus hier zijn en een miniatuurbootje geschenkt krijgen voor Willem-Alexander. Hier hebben we uit 73 op 17 december een bootrace. Hier 29 april 75. En het mooie eigenlijk van al die races die ik in ieder geval heb kunnen terugvinden, is dat ze hier werden georganiseerd op Koninginnedag, op het huwelijk van Beatrix en Klaus, op Statuutdag en op Koningsdag natuurlijk de laatste jaren. Dus als we één traditie hier hebben die dat hele koninkrijk bij elkaar sleept, dan is het wel die bootjesrace en de voorbereiding natuurlijk van het bouwen. En gelukkig, die Koninginnedag of Koningsdag, die is ook al beschermd immaterieel cultureel erfgoed in Nederland. Dus om daarbij aan te sluiten, zou misschien een hele goede incentive kunnen zijn om een eerste stap te zetten. Wat gebeurt er? Eigenlijk vanaf dus de midden jaren 60 zie je het elk jaar terugkomen. Heel vaak worden ze georganiseerd door de Aruba Zeil- en Miniatuurbotenclub uit 69. Maar ook de Aruba Sportunie is er in 68, 70 en 73 in ieder geval bij betrokken en de organisator. Een belangrijke dag dus in het jaar. En hoe krijgen we nou die lange traditie in ieder geval vastgelegd? In Nederland, en we hebben daar al een heleboel woorden en namen van gehoord, is er een heel instituut voor opgericht. Een instituut wat eigenlijk toen in 2010 de eerste inventarissen moesten worden opgemaakt, heel Nederland introk om erachter te komen wat willen welke groepen als hun immaterieel erfgoed geregistreerd hebben. Als erkenning, als incentive natuurlijk, maar vooral de hele tijd wou dat kenniscentrum weten, hoe gaan jullie het overbrengen naar de volgende generatie? Nou, wat zijn daar de belangrijkste? Er is een netwerk immaterieel erfgoed. Je kan dat op de website van dat kenniscentrum redelijk gemakkelijk vinden. En dat is een website waar eigenlijk iedereen in Nederland zich kan aanmelden. En met een aantal hoofdthema's waar ze een alinea of 2 per hoofdthema informatie moeten geven en een aantal foto's, kunnen ze hun erfgoed melden, registreren en ook zichtbaar maken. Dat is natuurlijk het meest belangrijke van dat netwerk, dat het zichtbaar wordt wat er aan erfgoed is. Een tweede stap is dat er ook nog een inventaris immaterieel erfgoed is. En dat is een
een net iets hogere status, waarbij het erom gaat dat er een toetsingscomité is wat kijkt en zegt van u heeft nu dit borgingsplan, dit plan om het de komende jaren levend te houden, het immaterieel erfgoed. En die toetsen dat en ook na 3 of 5 jaar zullen ze kijken van hoe loopt het verder en wat zijn de plannen voor de komende tijd. En uiteindelijk is er dan nog een derde register, ze houden daarvan registers, voor inspirerende voorbeelden van borging, zodat, laten we zeggen, andere groepen die willen kijken van hoe zou ik dat nou moeten doen, wat zijn goede voorbeelden, eigenlijk uit een beperkt aantal goede voorbeelden snel hun weg kunnen vinden. En het spannende is, als je eenmaal op die nationale lijst staat, dan kunnen van daaruit bepaalde immaterieel erfgoed gebruiken, voorgedragen worden voor een internationale UNESCO List of Intangible Cultural Heritage. Dat betekent dat je op dat internationale niveau zichtbaar bent, wat bijvoorbeeld hier in de Cariben natuurlijk heel belangrijk kan zijn om ook weer gelijkgestemden te kunnen vinden in andere eilanden die eigenlijk zelfde gewoontes gebruiken, events hebben waar je kan samensluiten, verbonden kan maken. En ik denk dat dat voor Aruba ook een heel belangrijk iets is om op een hoger niveau natuurlijk zichtbaar te zijn. Want Nederland is 7000, 8000 kilometer verderop. Maar hier op 50, 60, 100, 200 kilometer hebben we een heleboel buurlanden met dezelfde achtergrond, dezelfde problematiek, dezelfde uitdagingen. Nou, wat heeft Nederland er tot nu toe opgezet? In principe de molens en de corso's. En in een heleboel landen, en daar hoort ook Nederland onder, is het valkenieren. Dus het oplaten van een valk, daarmee een prooi proberen te vangen en dan de valk weer terug te krijgen als een extra intangible cultural heritage. En nu maakt ons koninkrijk er weer een rommeltje van. Want ik heb aan het begin verteld dat het het koninkrijk is wat het UNESCO-verdrag ondertekend heeft. En het koninkrijk is verplichtingen aangegaan. Een van die verplichtingen is het maken van die lijst, het in stand houden van die lijst en natuurlijk ook op internationaal niveau er mooie sier mee maken dat je zulke lijsten hebt. Maar in dat koninkrijk delegeren ze graag bepaalde verantwoordelijkheden. Op zich is dat heel mooi. Ik denk dat iedereen zelf moet doen wat hij zelf kan doen. Maar de UNESCO heeft zelf aangegeven dat dit Intangible Cultural Heritage een mensenrecht is. We hebben wel gezegd, op koningsrijksniveau in het statuut, dat mensenrechten in het hele koninkrijk op eenzelfde manier gegarandeerd moeten worden. En als we dan naar Aruba kijken, is het denk ik heel erg demotiverend voor groepen die hun immaterieel erfgoed bekend willen maken, dat ze nergens een plek hebben waar ze hun papieren naartoe kunnen sturen. Er is geen openbaar toegankelijk netwerk of inventaris of beide. Er is geen toetsingscommissie, zover ik het heb kunnen vinden, die nagaat van dit is nou een fenomeen. Daar moeten we extra aandacht aan besteden. En daardoor is er ook weer geen toegang tot die lijsten die de UNESCO zelf maakt. Allemaal gemiste kansen. En daardoor voldoet Aruba, maar daardoor ook het koninkrijk, simpelweg niet aan de criteria die
het UNESCO-verdrag heeft gesteld. Ik weet ook niet of het perfect is om voor een hele kleine maatschappij meteen 2, 3 of 4 lijsten en toetsingscommissies in te gaan stellen. Als we weer teruggaan naar het verdrag, ging het er zelfs om dat er bekendheid aan werd gegeven, dat er een platform werd gecreëerd. En als we uiteindelijk op Aruba 5 of 6 immaterieel erfgoed zaken hebben die we willen beschermen, waar we aandacht aan willen geven, om daar hele websites en databases voor te maken, dat moet ook weer niet te hilarisch worden. Eigenlijk vind ik het jammer dat er niet gewoon bij dat Nederlandse kenniscentrum een .ua of een .cu of een whatsoever is en binnen dat stramien met eigen banners een plek wordt gegeven. Want ik denk dat ook weer alle mensen die uit Aruba komen en in Nederland wonen op dit moment graag meer informatie willen hebben over hun eigen achtergrond. Dus als we dat hier op Aruba op een website zetten en die is eigenlijk via Google bijna niet te vinden, komen we ook niet verder. Dus ik ga zeker niet zeggen, er moet hier nu dit en dit en dit. Maar het moet wel snel gebeuren wat we gaan. Een stichting waar ik al 14 jaar mee samenwerk, die heeft het in Nederland gewoon anders aangepakt. Die dachten, we kunnen op Curaçao of Aruba gaan zoeken naar een register wat er niet is. Of we melden de voor ons belangrijke culturele uitingen gewoon in Nederland aan. En dat hebben ze gedaan met het Kai-orgel, dat hebben ze gedaan met de tamboe. Daar hebben ze als stichting Splika de informatie bij verzameld. De mensen die dat erfgoed levend kunnen houden in Nederland bij elkaar gebracht. Ook gezorgd dat de kennis wordt overgedragen aan volgende generaties. Door cursussen te hebben met het bouwen van tamboe trommels. Door mensen ook hier naar Aruba te sturen. Om te leren hoe moet ik zo'n rol van het Kai-orgel nou gaan timmeren. Want daar zitten 6000 spijkertjes in. En die moeten millimeter juist staan. Ik denk, daar ben ik heel slim misschien. De hele UNESCO Convention voor Intangible Cultural Heritage legt de bal bij de gebruikers. Bij de mensen die het fenomeen levend willen houden, het immaterieel erfgoed. En wij moeten gewoon aangeven, laten we eens kijken of we deze weg kiezen of misschien die omweg. En dan hoop ik dat we in de komende nou, dat vind ik namelijk het mooie. Ik heb het materiaal gezien wat door Rancho bij elkaar is gebracht. Ik geloof dat gewoon een aantal mensen die iets moois in leven willen houden, in de steek worden gelaten. En dat is jammer, dat werkt demotiverend en dat is ook helemaal niet nodig, denk ik. Dus ik hoop dat we een voor iedereen aanvaardbare oplossing vinden in een korte tijd. Want die vervelende red tape paper, die ligt er al. En nu wordt er, maar ik heb nog een volgende slide. En nu zijn we 6 uur. Nou, dan hebben we zeker nog even, denk ik, om een aantal vragen te beantwoorden. Zijn er mensen die een vraag hebben? Of ja? Die stichtingsvrienden, zij zijn opgericht in Nederland. En nu moet je het domiciel van de stichting moet dat dan Nederland zijn om een voorstel te kunnen registreren. Zover ik het heb gezien hoef je geen eens een stichting te zijn. Het gaat om daar is niet een vereiste van je moet deze rechtsvorm of die rechtsvorm hebben.
En in principe kan in dat Nederlands register voor, laten we even zeggen, Nederlands, maar dat zien ze heel breed, want ook het Caribische zomercarnaval is in Nederland als immaterieel erfgoed geregistreerd. Dat is natuurlijk een grotere organisatie, maar in principe kan iedereen het doen. En de activiteiten die je doet om de kennis over te dragen en of te bewaken, dat moet dan ook, dat zal buiten Nederland kunnen gebeuren. En je kan dan nog wel registreren in die register. Zoals ik net aangaf, voor bijvoorbeeld het keiorgel is er in Nederland geen kennis om te leren hoe je de spijkertjes op de rol moet timmeren, hoe je de muziek moet, laten we zeggen, omschrijven van het deuntje in de straat naar een deuntje wat daadwerkelijk op die rol gespijkerd kan worden. Die kennis die is er bij een paar keiorgelbouwers en daarvoor hebben ze mensen gewoon naar Aruba gestuurd. Om, bij meneer Boekhout geloof ik, nu een maand of 5 geleden die kennis te verzamelen, op te doen en daarna in Nederland verder te kunnen overdragen.